Ja, we hebben een verzoek gedaan om ontvangen te worden, dan wel door de president, dan wel door de minister van Financiën en of GBB. Omdat er een nijpend probleem is ontstaan sinds 1 maart 2023, waarbij zonder overleg met de bosbouwsector van de houtsector er kosten de lucht in gejaagd zijn, waarbij wij totaal niet verkend zijn geworden. En die eigenlijk maken dat onze bedrijfsvoering ernstig in gevaar komt. Zo hoog zijn de verhogingen geweest. We praten over verhogingen tussen de 150 en 1200%. Brief is gestuurd om ontvangen te worden door de president. Bent u ontvangen? Is de organisatie ontvangen? Het is nog niet zo ver. We wachten het af. We hebben goed contact. En ik weet dat de president, als hij tijd heeft, zal hij dat ook vrijmaken. We hebben behoefte aan een goed stukje overleg. We hebben daarom om dit verzoek gedaan. En we wachten dat even af. Tot wanneer wachten jullie dat af? Tot morgenavond. En er was een advies richting de leden van u uitgevaardigd. Wat was dat advies precies? Dat de tarieven zo absurd verhoogd zijn, hebben we een advies opgesteld richting de houtsector. Dus iedereen die zich met bosexploitatie bezighoudt, bomen vellen, retributie betalen, concessierechten betalen, keuringsloon betalen, om daar even mee te wachten, omdat er anders presidenten kunnen worden geschapen wanneer we eenmaal met de overheid aan tafel gaan zitten. En we hopen dan ook dat de mensen daar rekening mee houden, zodat ze zichzelf ook niet vastzetten. Want we weten hoe het bij de overheid werkt. Wat je eenmaal hebt betaald, krijg je nimmer terug, of het wordt verrekend op lange termijn. En dat soort situaties willen we onze leden en onze sympathisanten vragen om daar rekening mee te houden. En even de betalingen richting SBB, wat betreft de verhoogde factoren, daar even mee aan te houden, zodat we in alle rust met de overheid in overleg kunnen gaan treden om zaken in een beter perspectief draaglijker te krijgen. En hoe is het in de praktijk geweest? Is men daadwerkelijk gestopt om transacties te doen? Nou, het is allemaal korte termijn geweest voordat wij eigenlijk konden halen. Dus de actie is nu aangekondigd en het loopt al een paar dagen. We hebben nog geen feedback gehad van de sector om te kunnen rapporteren of men daar direct aan gevolgd zal geven. Het zal in het grootste gedeelte van de gevallen wel lukken, maar soms zijn er wel urgente dingen die doorbetaald moeten worden. Dat moeten de mensen voor hun eigen bedrijfsvoering beslissen. En wat wordt er precies geëist van de president? De eerste is dat deze beschikking on hold wordt gezet. En ten tweede is dat we aan de tafel gaan zitten als grote wijze mensen om zaken geheel onderbouwd aan elkaar voor te leggen, zodat we kunnen begrijpen waarom er ergens iets verhoogd moet worden en tot welke, in welke mate. Dat is het enige. Wij zijn simpele harde werkers die graag zaken rechtlijnig opgelost willen zien zonder veel omhaal. En daarom is het jammer dat het een gemiste kans is geweest van de overheid om zulke belangrijke beslissingen achter onze rug om te doen en niet in gemeen overleg te doen. Terwijl de poorten ook via die ordening houtsector wagenwijd open stonden. Dus blijkbaar heeft de regering een herkansing nodig om deze zaak goed te bespreken aan tafel. En wij staan klaar daarvoor.